Welkom allemaal weer aan boord van de Asmara, video nummer 18. Op 3 augustus heb ik Gothenburg achter me gelaten en vaar in de richting van Kopenhagen. Dat is eigenlijk best wel een hele lange stretch, dat is 80 nautical mile, maar ik heb hem toch non-stop gedaan, 17 uur varen. Om uiteindelijk om rond middernacht aan te komen bij het eiland Varede. En dat is een klein eiland dat ligt vlak voor de ingang van de baai naar Kopenhagen. Nou, daar vond ik het me welletjes mee. Het was wel een beetje spooky om midden in de nacht tussen de rotsen een ankerplekje te zoeken, maar het is me toch gelukt. Daar heb ik 2 dagen gelegen. En daar vandaan ben ik, omdat ik het slechte weer, de depressie al zag aankomen, ben ik zondag daar vertrokken naar Gilleleje. Dat ligt weer noord van Kopenhagen aan de noordkust. Nou, daar heb ik 's middags afgemeerd en om daar de storm te gaan uitzitten. Uiteindelijk heb ik daar 5 dagen gelegen, mind you. Ja, ik zat me echt te vervelen. Maar goed, na die 5 dagen eindelijk weer verder in de richting van Middelvaart. Nou, ook dat is weer een stretch van 90 mijl. Ja, er zijn grenzen, hè? Dus ik had zoiets van, nou vandaag, ik was weggevaren uit Gilleleje. En het was toch nog behoorlijk pittig, wind 4-5. Recht tegen de wind in, dat wist ik wel, maar ik had verwacht dat er minder golven zouden staan omdat de wind voorspeld wat minder was, maar dat was dus niet zo. Dus uiteindelijk toch van 9 uur 's morgens tot 's middags 3 uur gevaren en uiteindelijk een ankerplekje gevonden in een van de baaien waar ik dan langs kwam. Nou, ik zou zeggen, ga maar gauw kijken en dit is wat anders dan een Göta-kanaal, maar och, ook wel leuk. Vandaag 3 augustus alweer. We hebben Gothenburg achter ons gelaten. En het is nu een druilerige dag. We varen nu in de richting van Kopenhagen met wind 4 noordoost. Ik ga daar een schuilplekje zoeken. Heb ik eigenlijk al gevonden. Daar kom ik vanavond om 9 uur pas aan. Dus net voordat de zon ondergaat. Ik hoop dat ik dat allemaal red. Want daarna zijn er weer 2 dagen met slecht weer qua wind. Met de vlam in de pijp. Het windje in de rug. Vanmorgen om 6 uur vertrokken. Vanavond om middernacht op de ankerplaats. Na 18 uur non-stop. Eindelijk hebben we een klein beetje wind. Nou ja, kakt af en toe ook een beetje in. Maar het was de hele dag zwakjes, maar nu is het beter. Twee meter water. Zo helder is het hier. En het is hier ook ineens druk geworden. Twee dagen voor de storm. Je zou het niet zeggen. Het is 6:15 in de morgen, zondagmorgen 6 augustus en we gaan het eiland Varadero achter ons laten om snel naar onze schuilhaven te gaan. Dat is 20 mijl varen, want vanaf vanavond begint de hel langzaam los te barsten
En krijg ik 2 dagen een storm over me heen met windkracht 8, 9. Dus voor die tijd moeten we in die haven zijn uiteraard. En daar gaan we nu zorg voor dragen. Op weg naar Gilleleje aan de noordpunt van Kopenhagen. Daar zal ik de komende 4 dagen de storm uitzitten. Aankomsttijd verwacht 11:30 lokale tijd. Zo, we hebben net de klif gerond. Want daarachter werden de golven nou toch wel bar en boos. Was inmiddels al windkracht 5. En nu zit ik in de lijzijde van het land. Dit is de baai die uiteindelijk naar Kopenhagen toe draait, maar daar ga ik niet in. Nadering van Gilleleje. Even een update. Het lijkt wel herfst. De storm die Nederland gehad heeft, is inmiddels in de richting van Zweden, Denemarken en Zweden geschoven. Hij verplaatst zich overigens maar heel langzaam, met als reden dat het bijna een week duurt voordat de storm hier helemaal uitgeraasd is en weg is. Het windveld wat deze depressie van 784 millibar om zich heen heeft, is behoorlijk sterk. Er waait nu een westenwind met een windsterkte van 7 tot 8 Beaufort met uitschieters naar 9. Ik ben in de haven van Gilleleje in Denemarken. Dat is net even boven Kopenhagen. Daar lig ik aan een mooie splinternieuwe langzijsteiger die 1 meter boven het wateroppervlak zit. Nou, waar ik geen rekening mee had gehouden, dat er toch in de haven door de stuwing van het waterpeil gaat stijgen. En die meter was inmiddels al teruggelopen door de stijging tot 40 centimeter boven de steiger. En een local wist me enthousiast te maken en te vertellen dat het tot de rand heeft gestaan ooit. Nou, daar werd ik niet blij van, want dan liggen mijn vendors op de steiger en rijdt mijn boot tegen de steiger aan. Maar goed, dat is gelukkig nu onder controle, in die zin dat uiteindelijk de waterpeil weer langzaam is gaan zakken. Wat ik al even in de inleiding zei, het lijkt wel herfst. Nou, dat lijkt het ook wel, want het is 11 graden. 11 graden, dat is toch niks. Nou, hier volgen nog wat details over het weer. Ik heb dit in een storm als dit nog niet meegemaakt. En het duurt nu al 5 dagen voor ik hier weg kan. Weerkaart geeft even een overzichtje van het weer. Linksboven zie je de depressie van 984, de boosdoener die de storm veroorzaakte. In het groen zie je een pijltje naar een sterretje, daar ligt de Asmara. Ten opzichte van Nederland zie je het oranje vierkantje onderaan waar Nederland ligt. Ik lig dus net een klein beetje boven Kopenhagen. De lijnen die je ziet, die linksom lopen rond de depressiekern, dat zijn de isobaren. Hoe dichter bij elkaar, hoe harder de wind waait. Ruig daar buiten hoor. Dan wil je niet zijn met je bootje.
8:15 uit onze schouwplaats Gilleleeën vertrokken richting Middelvaart. Eenmaal buiten was het toch nog wel pittig. Wind 4-5, wind recht vooruit, dat heb ik geweten. En golven toch nog van ruim een meter. Dus dit is niet vrolijk. Maar tegen het einde van de dag zou het allemaal moeten gaan minderen. Dus ik worstel mij maar er even doorheen. Nou, het is nog steeds bar en boos hier buiten. Windkracht 5. Golven liegen er ook niet om. Ik heb een ruimere koers gezet en daarna een koers aangenomen waarbij ik scherp aan de wind kan varen. Maar je ziet, mijn zeil klappert nog steeds. En ik ga het nog niet redden in één keer naar het punt waar ik naartoe wil. Maar goed, we gaan het beleven. Ja, lieve mensen, dit is alweer het einde van video nummer 18. Ik hoop dat je ervan genoten hebt. Het is natuurlijk geen Goethe-kanaal, maar dit is ook varen en beleven en genieten. Dus, maar de stretchen zullen waarschijnlijk wat minder spectaculair zijn. Ik ga grote slagen maken, korte stops, omdat ik op 4 september in Friesland moet zijn voor een reparatieafspraak voor de schade die ik aan mijn romp heb opgelopen bij een brug in het Goethe-kanaal. Dus, ik zou zeggen, geniet van alle video's. Vergeet niet te abonneren op mijn kanaal. En ik zou zeggen, proost en tot de volgende video.